Dag, dames en heren. Het leven kan zo lieflijk zijn. Vol scherpte ook. Of pech. Maar ik stap in, dat weet je toch. Niets ga ik uit de weg. Hartelijk welkom. En wat fijn dat u ook dit jaar weer bent gekomen. Om samen het jaar 2015 te begroeten. En elkaar al het goede toe te wensen. En namens het gemeentebestuur wens ik u allen een gezond, gelukkig en gezegend 2015 toe. U vraagt zich misschien af waarom ik met dit gedichtje van Bert Blazen begin. Wel, ik hoop dat u aan het eind van mijn toespraak het met mij eens zal zijn dat dit de manier is waarop wij met elkaar de samenleving aan kunnen. Wij zijn hier vandaag, net als twee voorgaande jaren, in het Krimpende Waard College. Dit jaar weten we zeker dat het de laatste keer is dat onze nieuwjaarsbijeenkomst hier gehouden wordt. Immers, zowel de nieuwbouw van het Krimpende Waard College als het nieuwe raadhuis worden in dit jaar door hun bewoners in gebruik genomen. En als gemeentebestuur zijn we dankbaar voor de gastvrijheid die we hier ondervonden hebben. Maar het is ook heel fijn om u volgend jaar in het prachtige nieuwe raadhuis te kunnen ontvangen. En in tegenstelling tot de voorgaande jaren weet ik zeker, en heel veel van u hebben het net bij de deur al aan me gevraagd, dat u mij daar mogelijk als gast aantreft, maar niet meer als uw burgemeester. En hoewel we hier vandaag bijeen zijn om het nieuwe jaar te begroeten, kan een korte terugblik op 2014 niet uitblijven. 2014 zal in ons geheugen gegrift blijven staan als het jaar waarin die verschrikkelijke ramp met de MH17 gebeurde. Het jaar waarin we met elkaar verbonden waren in verbijstering, verdriet en ongeloof dat dit kon gebeuren. En we realiseren ons dat wat zich afspeelt bij de grens van Rusland en de Oekraïne veel dichterbij is dan je denkt. En daarnet toen ik hierheen reed, ik had geen radio gehoord of televisie gezien, hoorde ik van al het verschrikkelijks wat er vandaag in Parijs is gebeurd. En zo zullen we ieder jaar toch weer met ons neus op de feiten worden gedrukt dat er nare, gevaarlijke dingen gebeuren en soms heel dichtbij. Geen enkele periode, nieuwe periode, dames en heren, staat op zichzelf. Hij is geworteld in het oude en ontwikkelt zich naar het nieuwe. In 2014 werd voor veel zaken de basis gelegd voor de nieuwe uitdagingen in het komende dynamische jaar 2015. Zo trad in maart een nieuwe raad aan, gevolgd door een nieuw college. Nieuwe accenten werden gelegd. Raad en college de deur uit. Contacten leggen met inwoners, organisaties en ondernemers. Horen wat er leeft en waar mogelijk en uitvoerbaar problemen oplossen. Voor het college samengevat in de term wijkwethouders en voor de raad vooral gestalte gekregen in de bijeenkomsten Praat met de Raad. Veel bestuurlijke ontwikkelingen, ook in 2014, hebben ervoor gezorgd dat het ons omringende bestuurlijke landschap er in 2015 anders uitziet dan in 2014. In plaats van 5 buurgemeenten in de Krimpende Waard hebben we vanaf nu te maken met een grote broer, de gemeente Krimpende Waard. En vanaf deze plek wil ik mede namens u de nieuwe raad en het college van de gemeente Krimpende Waard feliciteren en alle succes toewensen met de taak een nieuwe krachtige gemeente op te bouwen. Wij hopen dat we goede buren kunnen worden. Ingrijpende nieuwe bestuurlijke ontwikkelingen zijn ook het tot stand komen van de gemeenschappelijke regelingen IJsselgemeente en de metropoolregio Rotterdam-Den Haag. Nu zullen veel inwoners van Krimpen denken, het zal wel, wat heb ik daaraan? Zorgt uw gemeentebestuur er maar voor dat hier in Krimpen de zaakjes op orde zijn. Maar om sommige zaakjes goed op orde te kunnen hebben, is het voor een niet zo'n grote gemeente als Krimpen aan de IJssel noodzakelijk om met andere gemeenten in een groter verband samen te werken.
Zo houden mobiliteit en openbaar vervoer niet op bij de grenzen van onze gemeente. Wij willen toch over de brug en zonder al te veel moeite met het openbaar vervoer in Rotterdam of Den Haag komen? Daarom participeren wij in de metropoolregio, want sinds 1 januari gaan daar de belangrijke beslissingen over het vervoer in de regio genomen worden. En wij willen toch ook graag dat onze gemeente zich in economisch opzicht verder ontwikkelt, zodat de werkgelegenheid toeneemt en de vitaliteit van de Stormpolder wordt vergroot. De Stormpolder, waar in 2015 ook eindelijk verdere afspraken tot acties op het EMK-terrein worden gemaakt. Ook voor die economische ontwikkelingen is het deel uitmaken van het grotere gebied van de metropoolregio van groot belang. Niet voor de bestuurlijke pret, maar voor de inwoners van Krimpen. Een gemeente, en dus ook Krimpen, misschien moet ik wel zeggen juist Krimpen, is meer, veel meer dan een organisatie met een gemeenteraad en een college. Een gemeente is vooral een samenleving van mensen met verschillende achtergronden, ideeën, gedachten en opvattingen. Mensen die met elkaar leven, sporten, naar school gaan of naar het werk gaan. Mensen die zich met gemak staande houden in een complexe wereld. En mensen die het moeilijk hebben om te overleven of hun weg te vinden. En juist voor die laatste is de gemeente meer nog dan in voorgaande jaren vanaf januari verantwoordelijk. Het kan u allen niet ontgaan zijn dat het Rijk een groot aantal taken overgedragen heeft aan de gemeente. De zorg voor onze jeugd. De uitvoering van de wet maatschappelijke ondersteuning, waaronder de thuiszorg en de huishoudelijke zorg. En de opdracht om ervoor te zorgen dat zoveel mogelijk mensen volwaardig kunnen deelnemen aan onze samenleving. Zijn belangrijke verantwoordelijkheden van de gemeente geworden. En hoewel er in de media veel is gemopperd op deze overgang van Rijk naar gemeente. En er vaak de suggestie wordt gewekt dat gemeentes er niet klaar voor zouden zijn. Zijn wij blijkt dat deze taak bij de gemeente is komen te liggen. Immers, hoe dichter bij de zorg gegeven kan worden, hoe beter er maatwerk kan worden geleverd. En ik ben dan ook apetrots op al het werk dat er in de afgelopen tijd is verzet om Krimpen klaar te stomen voor de nieuwe tijd. En wij zijn er klaar voor. En dat is ook in Den Haag niet onopgemerkt gebleven. We worden genoemd als voorbeeld. De staatssecretaris kwam naar Krimpen om een van de bijeenkomsten van de kracht van Krimpen bij te wonen. En zelf vinden we het zo bijzonder dat we op de uitnodiging voor deze bijeenkomst een bloemlezing van de uitspraken hebben gezet met als leidend thema samen. En ook al zal er de komende tijd nog wel eens wat misgaan, als we samen, gemeente en samenleving, er de schouders onder zetten, kunnen we met elkaar de zorg voor allen die dat nodig hebben aan. En dat er in de samenleving in Krimpen aan de IJssel veel mensen zijn die zich op de een of andere manier inzetten voor hun medemens, blijkt wel uit het groot aantal vrijwilligers dat actief is. Want zonder vrijwilligers in de zorg, de sport, bij jeugdactiviteiten, maar ook zonder de zorg van al die mantelzorgers, kunnen wij de taken in deze complexe samenleving niet aan. Het vraagt een inzet van ons allemaal. Citeer nogmaals Bert Blazen, die op dit moment waarnemend burgemeester in Vlaardingen is. En hij verwoordde dat in het gedicht Nabij. Want alles wat complex is, onmetelijk en groot, raakt ergens en altijd aan het kleine. Aan mij, nabij en in het nu. Ieder jaar tijdens de nieuwjaarsbijeenkomst eren wij al die vrijwilligers door de Guldemond Orkonde uit te reiken. Aan iemand of een organisatie die zich al jaren vrijwillig inzet voor de Krimpse samenleving. En dit jaar zetten we een organisatie in het zonnetje die al 30 jaar heel veel verschillende acties organiseert. Om zowel door middel van financiële ondersteuning als het leveren van hand- en spandiensten, het anderen mogelijk te maken hun vrijwilligerswerk uit te voeren. Zo hebben zij, en het is maar een beperkte opsomming, ondersteuning gegeven aan de belbus, de jeugdnatuurwacht,
de Stichting Fair Chance, de Stichting The Future en de Voedselbank hebben zij evenementen georganiseerd voor het gezinsvervangend tehuis De Zwaluwhof en uitstapjes voor de bewoners van Krimpenerstein. En is net de actie afgerond waarbij de inwoners van Krimpen Douwe Egbertspunten konden inleveren. En ik vind het een eer dat ik namens de Lions Club Krimpen aan de IJssel, want over die organisatie heb ik het, u mag vertellen dat 1 miljoen punten zijn ingeleverd. En dat dat samen met de bonus van Douwe Egberts goed is voor 2225 pakken koffie voor de voedselbank. Ja, dat is een applausje waard. En graag wil ik, maar niet nadat ik u allen nogmaals een geweldig 2015 toe heb gewenst, de voorzitter van de Lions Club, want ik heb wel gemerkt dat er heel veel Lions Club leden zijn, die kunnen niet allemaal op podiums, de voorzitter van de Lions Club, Krimpen aan de IJssel, de heer Frans van Wers, vragen naar voren te komen om hem, en natuurlijk nogmaals luid applaus van u, de Guldemond oorkonde uit te reiken. Ja, ik wist het al wel hoor, toen ik binnenkwam. Alsjeblieft. Ja. Het is natuurlijk ook voor al die anderen van jullie club. Dat snap je wel. Ja, dat snap je wel. Hier zit een bijdrage in. Voor al jullie goede doelen. Want alleen aan een oorkonde heb je niet zoveel. Dus die doen we er ook bij. En uiteraard het bloemetje. Kijk uit, het is niet fout ook. Heb je nog een hand? Anders dan vraag ik gewoon of iemand anders even komt helpen. Nou. Zal ik even wat vasthouden? Ja, heel goed. Dank u wel. Ik hou het wel even vast nog. Ja. U zou ook zo lid kunnen worden van de Lions Club. U gaat meteen in het WeSurf patroon vallen. Dames en heren, ik zal het uitermate kort houden, want u zit zonder twijfel niet te wachten op een lange toespraak. Ik ben oprecht verrast dat de club, onze club, met deze eer wordt gehonoreerd voor de activiteiten. Ik ben ervan overtuigd dat er vele, vele andere vrijwilligers en ook organisaties zijn die het minstens zo hard verdienen als de Lions Club. En ik ben ervan overtuigd dat wij als club graag in de toekomst nog onze activiteiten in het belang van de burgers van Krimpen, van de mensen die wij proberen wat licht in het soms wat sombere leven te geven om daarmee door te gaan. Ik dank u zeer, mevrouw de burgemeester. Graag gedaan. Dank u.